liefie? Wacht, ik zal even kijken op de TomTom. Gij gaat over 30 meter rechtsaf. Oké. Gij blijft hier. Nee, TomTom, we gaan door, hè? Gij blijft hier. We gaan door. Gij wordt niet eigenwijzig door. Gij blijft nu hier. Oké, dan blijven we hier, hè. Nu gaan we genieten van het liedje Steen. David van West. See the light, it's hard to know which one of us is scared.